goud. Zet de eerste stap ergens op de Pinjemer gulden halsband. Hij slingert tussen aardappelland en grasland en je voetstap slingert mee. Volg de dijk die er nog ligt, deels vergraven en vervlakt, die eeuwen zee heeft gezien, nu nooit meer keert. Mooie, werkeloze binnendijk, vol bedrijvigheid. Wat hem bewoont, vliegt op als je aankomt. De kieviet of de ree uit het riet. Loop en tuur naar de torens van Arem, Zurich en Pinjem. Maar je pad tussen de lappen land is vrij van alle dorpen. Met de ruige begroeiing mee begeven je voeten zich naar een hemel. Aan het firmament van groen branden de paardenbloemen. Hij ligt er heel duidelijk, je herkent hem meteen. En dat geeft mij een gevoel van geschiedenis, ondanks dat heel Friesland omgeploegd is. Een gevoel van geschiedenis die leesbaar is. Men beseft nou, dat is iets wonderlijks dat je leidt. En dat lukt mensen, dat ken net ons. Wat is het toch een mooi stuk cultuur hier in ons land. Dat we maar naar allerhorribelste zonnig op wijzen. Mag het nog? Geen hoofddeksel. Hoe dan niet? Een iets breder pad kan openlaten voor... Nou, dat heeft de boer niet. Valt wel mee. Het eerste pad, zo doet hij dat. Maar ze hebben nu gesloten. En die drek is er weer wat opgelopen. Dus je opmerking was wel een klein beetje te veel anti-boer. Misschien moet je dat weer even inslikken. Het leek erop alsof Ja, het leek erop. Maar de dingen zijn niet altijd zoals ze lijken in het leven. Moet ik het even rechtzetten? Nee, ik scorgie. Trekkersporen, drassengiet. En trekkersporen en drassengiet, dat budget zwakke plakken. Tenminste mogelijkerwijs. Daar zijn we hier nou. Dat verhaal je bepijen. Dat we eigenlijk de allereerste waterskip van de wereld. Zitten we in 1824. En toen hebben we hier in Friesland, is ongeveer een terreinpad in heel Friesland een onderstroep, maar een hele grote overstroming. En er zijn dan al wat deden vallen. En toen is Pijm droeg blijven. En dat was verkortend belangrijk, want al het water hier omkring zit heen en bij Arem en het mast dat we onder het zoute water stroopt, daar vier we de naai groeide er dan niks. En die Pijm groeide van alles, want het water dat hier net onder het zout zit. En dan hebben die Pijmer boeren natuurlijk een enorme slag maken. Later ben ze dat terug al je hebzucht en begeerte wil we kwijtraken. Maar in die tijd, toen hebben ze een enorme slag maken. En toen is ik het idee opgekomen, jongens, hier moeten wij oppassen man, hoor. Want het heeft dus nou rijden, het moet dus in de tak ontsteken rijden. Hier is dat eigenlijk ontstaan. Mijn naar zijn dik lezen, mijn naar het land beschermen, mijn naar de voordelen uitputten. Ik ken hier in Friesland maar één landschappelijk element dat op een monumentenlijst staat. En dat is de Potmarge, dat is een watertje hier in Leeuwarden. En ik vind het best leuk dat het op een monumentenlijst staat. Maar dan denk ik, waarom die dijken niet? Ik heb een keer mijn best gedaan om een begin te maken aan het proces om de Slachterdijk op de UNESCO Werelderfgoedlijst te krijgen. En ik werd in Zeist door een medewerker die daarmee belast was, werd ik gewoon uitgelachen. En die man die kende ik goed. Ja, dat is een dijkje op de UNESCO-lijst. Ik vind het eigenlijk ook een beetje
zot dat allerlei gebouwen in Friesland, waar dan ook, wel op monumentenlijsten kunnen komen en daardoor beschermd zijn. En dat dit soort belangrijke, ik wil zelfs zeggen kardinale sporen van de geschiedenis in het landschap, die naar mijn idee nog veel belangrijker zijn dan wat gebouwtjes, dat die vogelvrij zijn. Goed 1000 jaar geleden moest de dik Penjem beschermd in het hege wetter. En nu binnen het patten van de dik vertut en oren stikken aangroeven. Tjen het zin van de werkgroep Penjemer Gouden Halsbaan. In die Penjemer Gouden Halsbaan daar ligt een stukje dik waar ik nu op ren. En dat is de Schutterdijk. En die wordt ernstig bedreigd, want die dik die is zo snel worden, doordat er hele stukken in de veert vallen binnen, dat het cultuurhistorisch net verantwoord is om het satellieten. De dik moet hier hersteld worden. Waarom is deze dik zo belangrijk? Deze dik is belangrijk omdat je in Jonken, de veert, een oude slenk is. En die laat zien, deze dik, dat de slenker is van vroeger. En de dik om de mensen tegen het wetter te beschermen. Dan mag ik hetzelfde verhaal nog eens vertellen. Ja, wel even maar dat lijkt me nooit op deze manier. Nee, Kan je in de waai? Ja, als je liegen, dan mag je goed geheugen hebben. Ja, dat is weer. Nou, je net een woord lopen, nou wel. Nee, absoluut niet. Dan zit je bij 90 hoor. Kom maar. 97, 98, 99. Ik weet het niet precies. Klopt dan ongeveer. Groot, wat Iemenstal betreft. En de hele meute die lutst naar de kroeg. En er waren feestvierd op Sint-Jansdag. En het weer dus een heilig makelaar in de winter. Er waren feesten gevierd om de mansjes en de wiefjes om elkaar te kappelen. De kroegbaas die hier dan bier maken, maar ik weet niet precies wat erin zit. Ben ik even kwijt. Brandewijn en suiker. Ja, bier en brandewijn, dus ik weet er ook nog wat koffie in zit. Even zien. Maar dan moet misschien wel een traditie in eer hersteld worden. Nou, we zijn correct al begonnen, om 2 uur. Hebben we de dik besjoend, had je hem daar weer in en zo maar elkaar, dan denk je van, wat is het toch een mooi stuk cultuur hier in ons longen. Dat we maar naar allerhorribelste zonnig op wijzen. En misschien kunnen we dingen herstellen. Misschien kunnen we stikken dat nou nog verboden toegang besteedt. Misschien kunnen we daar weer een kuierpaardrucht op krijgen. En dat soort dingen. En die klok vanzelf, hè. Die klok had nog 1 keer let, Paulus bedankt dat je hem let heeft, maar het wordt met 3 minuten niet ergens gekregen. Dus dat voelt, je wordt daar. Dan hebben we qua tijd, no? Dan Ja. ga je verhoren dingen wat meer tijd. No? Ja, ik ken helemaal. Ik ken dit keer helemaal mooi die mooi. Ja. Ze deden het ook vroeger elk uur, hè? 99 keer. Dat bedoel ik. Ja. Ja, en misschien kunnen we proberen om mij nooit die tradities te vrienden te krijgen. En waar weet, rent 1 of 2 orde vrijgezel, nog eens een mooi frommers in het lief, of krijgen we een man. Ik bedoel, dat zou het helemaal goud wezen. Nou, daar moet ik maar mee afsluiten, dank me wel. Een hele kleine gemeenschap die langzamerhand uitdijt in een grote groep van betrokkenen. Dat is de methode waarop er in Friesland iets kan gebeuren. Dat is heel anders dan in Holland. Hier krijg je de zaken echt goed voor elkaar als het van onderop komt. En daarom ben ik ook zo blij met zo'n initiatief uit het dorp zelf. Ietsje meer aan de weg timmeren dan we hebben gedaan in die periode. Ja, maar dan maken we de mogelijkheden niet thuis. We zijn maar een klein clubje en politiek, het is zo'n heel groot ding, weet je, wat altijd boven je hangt. Het gaat toch net om een negatief stuk te schroeien. Waarom stop jij daar 6 jaar van je tijd en energie in? Ja. Nou, dat heeft natuurlijk niet alleen te maken met mijn gevoel voor schoonheid voor het landschap ook, maar ook natuurlijk voor bewondering en respect voor mensen die hier hebben gewoond en geleefd, 900.000 jaar geleden. Die dus uit lijfsbehoud met elkaar onder leiding schijnt van een klooster
dus hebben besloten tot aanleg van een dijk. En met de middelen van toen was dat natuurlijk een gigantische klus. Ik bedoel, dat kun je niet eens overzien. Die mensen werden misschien in die periode 30, 40 jaar, als ze geluk hadden. Dus die moesten dus daar een forse aantal jaren van inleveren met een schipje. Gewoon alsmaar. En misschien hadden ze al een soort van kruiwagenachtig iets. Maar dan nog handmatig die dijk te bouwen. Stukje bij beetje bij stukje. En dan had je weer een storm en een bloep, weg dijk, overnieuw. Dus dat ging gewoon heel lang door, totdat ze hem helemaal rond hadden. De boeren hebben het voortouw genomen. En omdat de kerk op een gegeven moment ook belangen kreeg vanwege grondposities die ze door vererving hadden gekregen, bemoeide de kerk zich er ook mee. Nou, dan heb je de kerkgemeenschap, dan heb je de gemeenschap van de boeren en zo langzamerhand vormt zich een belangengemeenschap in zo'n polder die het gezamenlijk doet. Het is het begin van de gemeenschapsvorming. En dat laat dat land ook nog echt zien en die dijk laat dat ook echt zien. 1000 jaar oud en hij leidt er nog. Vroeger was ik taboer en dat land eromheen, dat werd gedeeltelijk aangenomen en hier ik. En op een keer het land was afsluiten met de halsbaan. En die kook op hem staat hier. En dan zie ik heel oors in die kon als nou. Doen we het iets, ja, je bent er maar bezig om er wat beter van te worden. Maar nou die dictatie die 1000 jaar lang online is en er nog altijd is, dan moeten we verzorgen dat er blijft. Ik denk dat die dik over Noord-Nederland volle grote waarde krijgt. Want het mensdom wil waarom naar iets wat ze nou net met maatje. Dat is zo'n oud product met handen maken. En men beseft nou, dat is iets wonderlijks dat je leidt. En dat lukt mensen, dat kan net ons. Maar dit nog brozelig historisch besef dreigt in één klap te neer te dienen worden door een provinciaal plan voor een mega-windmolenpark van 50 windturbines. Precies om de Peijermer-Halsboon heen. Als je daar dan windmolens in zet, dan hoeft het nooit weer een beschermde status om te gaan. En dan kist het helemaal via. En deze mensen doen het net uit die hele grondslag, die windmolen, die doen het alleen maar puur uit economisch belang. Die PMO'ners die er nog staan, die staan er. Dat kan ik maar leren. Als dat plan er terug komt, wat zou je staan? Dan ben ik voort. Waarheen? Voor de halsbaan. Naar de dagsbaan. Waarom? Omdat ik dit stuk groen net meer herken als een stuk historisch waardevol gebied. Als die molens te komen, dan houden we morgen op. Want dan is iedere stoer die erom besteedt, is mais met geld. Dat is door. Ja. Oer en uit. Je begrijpt dat er allerlei belangen zijn die rond het kleine project gewoon zich aandienen. En dat betekent dus in feite dat je daarmee moet dealen. En dan word je kwaad, maar dan worden we intern als groep. En dan vloeken we wat. Nou, niet meer vloeken, maar ja, een paar krachttermen hebben we wel bij de hand. En dan gaan we weer gewoon toch door met degene die we nodig hebben. Oh, rustig maar, dames. Wij hebben hier een oud monument en wij weten eigenlijk heel weinig. Kom ons helpen en vroet wat in de aarde en zeg dan wat wij ook willen weten. Dus eigenlijk nog iets meer naar die koeien toe. Maar dat gaan we niet doen. Maar dat gaan we niet doen. Okay. We doen hem hier. Dat is prima. Sloot. Uit historisch-geografisch onderzoek het blijken dien dat de Peijermer-Halsboon in meerdere fasen online is, om uiteindelijk ingeslepen ringdiep te vormen. Nou, er zijn ongeveer 4 fases voor nodig voordat het zover is. Dat rare, grillige, waarschijnlijk eigendomsbegrenzing. Dat is de fase
dat hij daadwerkelijk rond komt te lopen en dat het een halsband wordt. En dan is het dus inderdaad een ringdijk geworden. En het leuke is dat uit het onderzoek kwam dat er eigenlijk nog 2 fases zijn. En de eerste fase is, de binnendijk deed dienst op het moment dat de zeedijk doorbrak. Ja. Nou, dat is uit de literatuur voor de laatste keer in 1825 gebeurd. Daar hebben ze prachtige kaarten nog van, waarvan je eigenlijk half Friesland overstroomd ziet. Behalve de Pingium en Gulden Halsband. Maar na 1825 besluit gedeputeerde staten van Friesland om die zeedijk zo sterk te maken, 2 tot 3 keer zo sterk als dat die oorspronkelijk is geweest, dat die binnendijk eigenlijk geen functie meer heeft. Nou ja, dan ga je er ook geen geld meer in steken en geen onderhoud. Dus vanaf 1825 gaat die vervallen. Op sommige locaties is dat goed te zien, hè? Dat je echt van die zandige ondergrond hebt, die van origine wel wat hoger waren. Het gaat over gek bruis. Dat betekent dat er veel kalk in zit. Dan weet je dat dit een andere origine heeft eigenlijk dan dit. Ja. Dus dat het eigenlijk, dat zou een aanwijzing kunnen zijn dat het gefaseerd opgebouwd is eigenlijk. Dat je eerst zeg maar een klein dijkje had en hopelijk dat dit onderzoek daar uitkomst biedt. Morgen. Ik zal even kijken wat hier is. We zijn bezig met het onderzoek. Oh, maar daar wordt niet naar gevraagd of we even een seintje van, hé jongens, we gaan even aan de gang. Nou, als het goed is heeft u dat wel gehad. U heeft als het goed is bent u door de gemeente Zuidwest-Friesland ingelicht. Nee. Helemaal niet? Ja, ik vind het wel goed, maar in de regel dan vragen ze even van, hé jongens, we gaan even op een stuk land van, jongens, dit en dat doen we. Ja, nou ja, als het goed is hebben ze u ingelicht, tenminste dat is ons verteld. Maar we zijn hier dus bezig met het onderzoek naar de Pingium en Gulden Halsband. Ja. Ja. De gemeente die gaat kijken of dit een gemeentelijk monument kan worden. Gemeentelijk? Ja. Oh, gemeentelijk monument. Ja. Oh, dat zou mooi wezen. Precies. Ja. Ja. Ja, dus wij doen nu een archeologische nulmeting. Dus we kijken hoe de dijk erbij ligt. Ja, zo. En op die manier willen ze dan in kaart brengen hoe de Pingium en Gulden Halsband nu is en hoe ze hem voor de toekomst kunnen behouden. Oh, maar daar hebben wij altijd al voor gezorgd. Hoeft de gemeente niet te doen. Ja, daar gaan wij niet op. Nee. Dus vandaar dat wij hier staan. Ja, nee, precies. Ja, maar dan weet je wat. Ja. Ja. Echte klei. Ja, zeker. Klei en zand. Ja. Ja, dit is wat we gisteren gedaan hebben. Hier zijn we nu net bezig met het zetten van de boringen en het doen van de metingen. En dit deel van het terrein is geen betredingstoestemming voor. Dus daar mogen wij niet op. En dat je hun land gaat betreden. Dus het komt wel voor. Maar ja, oké. Ja. Het is wel in dit geval wel heel jammer, omdat je kunt zien, we kunnen enorme grote stukken van de Pingium en Gulden Halsband wel onderzoeken. Ja. En dan net dit ene kleine stukje niet. Dus het had heel mooi geweest als je dat ook in je hele onderzoek mee kunt nemen. Ongeveer in de jaren 60 wordt een ruilverkaveling aangevraagd voor dit gebied. En vaak was dat een behoorlijke belemmering voor een cultuurhistorisch waardevol element als de Pingium en Gulden Halsband. In die tijdsgeest werd er meer naar landbouw gekeken. Maar de ruilverkaveling hier is in de jaren 70 uitgevoerd. En toen waren ze toch al behoorlijk bezig met een landschapsplan. En toen is die helemaal aangemerkt als zijnde cultuurhistorisch waardevol. We gaan hem niet gebruiken voor landbouwgronden. De Pingium en Gulden Halsband is samen met andere waardevolle dijken in de omgeving. Waar nodig gaan we die versterken. Ik ben naar het platteland verhuisd om dat lage tempo, om die rust, om die natuur, om te kunnen wandelen zonder iemand tegen te komen. En ik ben bijna onmiddellijk, toen ik in Pingium aankwam, heb ik die halsband ontdekt. En onmiddellijk ben ik daar elke dag gaan lopen. Ik mis het ook als ik dat een tijdje niet kan doen. Op dat oude land, op dat oude landschap, dat ik in mijn eentje daarbij hoor. Dus dat ik eigenlijk ook een stukje natuur ben. Dat geeft me rust. Ja, die dijk zegt niks terug. Die is geduldig, ja.
En die geeft je ook wel iets mee van de eeuwigheid. Hè? Dus dat is ook een ding. Hè? Dat je de dingen die nu snel moeten en snel geconsumeerd, snel binnengehaald en snel tot resultaat moeten leiden. Dat is dus nu op zo'n dijk niet mogelijk. Daar word je gedwongen om alleen jezelf tegen te komen. Hè? In relatie met, ja, wat is het? De eeuwigheid. Ik word bijna religieus, maar ik bedoel, dat zit er toch in, dat aspect, hè? Dat gevoel. Dat hebben meer mensen als ze daar lopen. Die begint eigenlijk als ze aankomen, rijden. Dan is de processie al vanaf die boerderij daar. Ik kan nu niet wijzen. Ja. En ik was onderweg met mijn camera, hè? Omdat dit zo'n bijzonder gebied is, zeker als het een beetje mooi weer is met die luchten. Dan val ik met mijn neus in de boter. Bijvoorbeeld jij meenemen. Maar goed, ik loop elke keer stukjes van deze tocht, hè? Want dit is dan een route van 18 kilometer. Toen zag ik dit opeens, ik denk, nou... Wat dacht u eerst? Dit zijn, nou, ik denk dit is een ritueel aan de gang. Dat is het uiteindelijk ook. Maar goed, ik begrijp dus dat het een Iep-lofspul is. Ja. Dus dit nodigt wel uit om hier naartoe te komen volgende keer. Waarschijnlijk wel, ja. Ik zal het in ieder geval door vertellen. Ja. Het is iets te veel kerkmuziek nu, bij deze spreken. Het mag echt af en toe... Want wij hebben straks oorlog. Ja, dan wordt het even heftig. Jongen en bevrijd, toch, Lucie. Heilige Victorious. In een geseculariseerde wereld zoals de onze, waarin geloven geen grote rol meer spelen en ook politieke verenigingen eigenlijk nauwelijks meer bestaansrecht hebben. Wat is er nou mooier dan dat vanuit de mensen zelf te laten gebeuren? Hè? Dat ze zeggen, vanuit mijn gevoel, mijn belang, weet je wel, wil ik met jullie samen iets moois maken. Dan hebben we iets neergezet wat goed is en wat ons allemaal gelukkig maakt, kan maken. Zonder al die economische rimram die er zeg maar in onze huidige maatschappij overheen wordt gestort. En dat merk je ook hier in zo'n dorp. Als je gewoon dingen voor elkaar doet, de buren hier, daar, dan wordt het gewoon prettiger. En wat wij willen is dat de Gouden Halsbaan in zijn geheel eerst een gemeentelijke bescherming verzint. En dat is nou gebeurd, dat hebben we bereikt. Maar op de duur maar staat nou dat het een monumentale status krijgt. En als zodanig ik in één hand komt, zodat het de bescherming naar de toekomst veilig stelt wordt. Ik denk dat dat toch de kern is. Ja, wat doen we daarmee? Gaan we nog bellen, hè? Bellen. Nou, dat is natuurlijk. Friesland, Yvonne, mooi te hebben. Hoi. Yvonne, wij zitten hier in vergadering bij u hoor. Maar de werkgroep. Ja. En er komt een vraag naar voren van het archeologisch onderzoek. Dat is een concept klaar en ze zijn bezig met de bewerking van de opmerkingen van Doreen en mij. Oh, dus dat is nog, want nou, eigenlijk ben we heel nieuwsgierig. Wil je een concept hebben? Ja, heel graag. Prima. Maar dat bloedt binnen de werkgroep. Ja, bloedt binnen de werkgroep. Jo. Hoi. Mooi hè? Moet even poetsen aan de buitenkant. Ja. Hè? Hoedje op? Ja, yeah. Oké. Mooi. Mooi. Nou, als je me hier zo voorstelt, Paul van de Brugge. Ja, ik ben Willem de Haan. Ja, dat weet ik. De wandelaar. Dat weet ik. Ja. En met name dit soort stukjes, dan zie je ook dat die weinig verticaal uitgespoeld wordt. Ja, nou hier, ik heb het kritisch. Ja, we hebben goed over de hier, de meeste een hapje. Hier hebben we hem weer opgepakt. En hier volgen we ongeveer die contour. Ja.
Maar we waren hier bijna verticaal. Hoor. Ik denk dat mijn PR hier dat nog eens maakt, want ik heb een heel soort tune onderwijs. En de halsbaan zit vol met moezen. En de halsbaan zit vol met sporen van mountainbikes en dat soort dingen. Wij hadden een ruimte om ongeveer een 250 meter te doen, financieel. En die hebben we uiteraard gedaan op de slechtste stukken. Oké. Nou, ik ben blij. Ja, het is een stukje behouden en goed, je bent weer 10, 15 jaar verder en natuurlijk blijven we monitoren. Ja, dat zal ik maken. Dat zal ik maken. Jongen. Dit is toch wel een wereld van verschil. Gewoon een rustig. Ja, om je nou op deze ochtend in een kano te zetten, dat... Nee, gewoon op. Dat ik sowieso niet. Ja. Onderdeel van dit onderzoek vormt natuurlijk ook de waardering. Maar hoe bijzonder is de Pingjum halsband eigenlijk? Ik denk dat je hem gerustig als gemeentelijk monument zou kunnen aanwijzen. En dat heeft er voornamelijk mee te maken, je hebt een aantal waarderingscriteria in. En als je kijkt naar de algemene historische geschiedenis die erachter zit, dat is dan de meest grove die erin zit, is die eigenlijk bijzonder hoog. En dat heeft voornamelijk mee te maken dat het natuurlijk een ringdijk is. Heel veel ringdijken zijn er niet, maar doordat het een ringdijk is geweest die ook nog in werking is geweest, heeft hij een hele historische waarde wat dat betreft. Dat maakt dus ook dat hij een hele hoge gebruikswaarde heeft. Dus dan heb je en de kwelderwal, en de Manneslenk, en de Terpen, en de Moederpolderdijk, waar dan de ringdijk tegenaan is gelegd. Nou, dat hele ensemble is nog aanwezig en dat maakt dat wat dat betreft heel hoog. Hartstikke. Niks meer aan doen. Niks meer aan doen. Kijken of we nog een beetje gaan graven. Nou, dat scheelt niet veel. Ik ben tevreden. Ik ook. Ja, ziet er goed uit. Ja. Wist ik ook wel dat het zou gebeuren hoor. Maar toch, er is altijd weer vreugde en een blijdschap om te zien dat het de waarheid is. Grutskens, ja. Nou, trots is een groot woord, maar dat kunnen we misschien wel gebruiken. Hè? Tevredenheid, ja, nou ja. Na 6,5 jaar vroeten. Ja. Ik vind dat dan echt wel een bord wat misschien ook wel een beetje respect afdient bij jongeren. De dijk die blijft gewoon wat hij is op dit moment. En hij zal geen functie meer krijgen door waterkering en zo, neem ik aan. Dat is allemaal al geregeld met die grote zeedijk. Maar het is echt een ding wat je als monument moet koesteren. En op de juiste manier moet koesteren. En dat je er veel van kan leren. Van als je er iets meer van weet. Daar geloof ik in en daar hebben we voor getekend. Ja, daar bij de pizzeria. Ik vind het bijna nog belangrijker, die actiegroep van betrokkenen in Pingjum, dat zij daarmee de bewustwording van de historische waarde van de dijk, dat ze die onder de aandacht brengen, dan dat de dijk zelf beschermd wordt. Dat soort dingen zijn zo belangrijk voor de bewustwording van elke Fries. Hier hebben we goud in handen. En dit heet ook nog een gulden halsband. Het is goud in het landschap.